heb ik elke natie overwonnen die het waagde tegen ons op te staan. Ik ben de grootste generaal voor Rome ooit. En haar bevolking. Vandaag had u de eer. Ja, de eer om de afslachting te zien van elke gladiator die op me af werd gestuurd. Deze grote en gevreesde gladiatoren liggen nu dood. Vernietigd voor u. Verslagen door mij. Uw generaal. Uw leider. Aquilo, ik moet zeggen dat ik me wat zorgen maak. Waarom, mijn keizer? Die Damocles vecht de hele dag als een leeuw en nog ziet hij er angstwekkend sterk uit. Vrees niet voor het leven van uw zoon, mijn keizer. Ik vrees niet voor het leven van dat stuk verdriet. Ik vrees voor mijn beurs. Ik heb een fortuin op hem ingezet. Ik zal de uitbetaling aanpassen. Uw beurs is veilig. Oh. En ook dat stuk verdriet. Uw generaal! Uw redder! Uw god! Zegt dat u Rome zal beschermen. Maar wie beschermt u tegen mij? Ik ben Commodus. Het is gedaan met je, Damocles. Welke van deze wonderbaarlijke krijgers is de echte Commodus? Ja, is hij het? Ja! Ja! Nico!
dat gif? Ik neem geen risico, Damocles. Snap je dat? Al ben ik onsterfelijk, het threats is zo wispelturig. Eén gelukkige slag van jou in mijn lichaam. Dit wordt je laatste ademtocht, Commodus. Ik ben de wraak. Proef mijn wraak. Dood hem! Dood hem! Ik heb in mijn leven maar één man gekend die zo kon vechten. Laat ons afmaken wat je vader is begonnen, Marius. Vlug, we moeten hier weg. De Senaat is niets meer dan een stel bange oude mannen. Ze hebben geen oog meer voor de waarheid, nog voor reden. Ik heb ze gewaarschuwd voor Britannia, maar tevergeefs. Commodus heeft de legioenen niet uitgezonden. Hij deed niets. Terwijl een enorm barbaars leger over het Rijk uitzwermde en verwoesting aanrichtte. En nu naderen ze Rome. De Britten? Ja. En hun leger is vertienvoudigd. Elke tegenstander van Rome heeft zich bij hen aangesloten. Zelfs stammen uit verre landen hebben zware oorlogsmachines gestuurd. De keizer en Commodus hebben vijanden gemaakt. Heel veel vijanden. In heel het Rijk hebben deze barbaren gezien hoe verzwakt wij zijn geraakt onder het bewind van Nero. Ze willen ons vernietigen. Het Rijk vernietigen. Nu Commodus weg is, zullen ze mij vragen het commando op me te nemen. En ik heb mijn beste mannen nodig om Rome te behouden. Toen ik vermoedde dat jij het was in de arena, heb ik dit voorbereid. De keizer moet sterven. En dat gebeurt. Maar eerst moeten we Rome redden. Ik heb je nu nodig, Marius. Vecht voor je vader. Vecht voor je legioen. Vecht voor Rome. Boudica. Eens had ik haar lot in mijn handen. Nu voerde ze een leger van 1000 stammen aan.
Hun gigantische belegeringswapens bedreigden onze poorten. De kwade krachten van een rot imperium streken neer op de hoofdstad. We moeten allemaal onze keuzes verantwoorden, Nero. Maar de bevolking van Rome betaalt nu voor de uwe. Ah, Boudica. Jij streed niet tegen Rome zelf, maar tegen Nero, die onze vaders liet vermoorden. En we zullen hem wreken. Maar als Rome valt, zal onze wereld in duisternis worden gehuld. Chaos zal onze beschaving verwoesten. Dat zal ik nooit laten gebeuren. Weer in die ochtend zien. Dan komen ze.